Dit is de grootste watersportwinkel waar ik eerst ben. En Joert en waar hier iets bijzonders doet. Zie je hem deze dozen? Deze doos is heel bijzonder. Want hierin zit het populairste watersport voor band in Friesland. Maar dat is vanzelfs in ieder land anders. Gelukkig binnen wij over de hele wereld. Oké, laten we zien wat erin zit. Lego Minecraft. Ik hel je aan nog meer cadeaus uit deze dozen. Maar ik ben eerst wel benieuwd hoe het eigenlijk bij die oren zit. Dus Jeroen, vangen! Bliksem, dat is een best vier pakketje. En dat is op zich wel logisch, want in Amerika of de Verenigde Staten kun je een heel soort verschillende watersport krijgen. Dus ja, dan is het logisch dat er verschillende dingen heel populair binnen. Ja, sure. Dit is Big Lee's de Squishmallow. Dat is een knuffelbeest. Een heerlijk zacht dingetje. En er zijn heel soort verschillende van. Dus ja, als band wil je dit graag sparen. Van een cutie. Science dingen. Die mag je een eigen vulkaan bouwen. En die ontploft dan en dan komt er al het magma via de zijkant uit. Ja, dit is heel populair in Amerika omdat ze dat ik op squalmen heel zo door. En dit soort cadeautjes krijgen je vooral met jidjes, wanneer ze kleed binnen met squallen. En met Chris. En Saskia, hoe zit het bij jou? Wow, dus toch gewoon Jeroen. Wat is hier het meest populaire cadeau in Nieuw-Zeeland? De wetterpistool. Wetten zijn een super soaker. Want het is hier natuurlijk simmer. Dus dan komt dat op hittedagen heel goed van pas. Nou, cracksize in Nederland krijg je cadeautjes bij Jitsi. En dus mijn Chris. De meest populaire cadeaus binnen hier ik de Squishmallow, Lego. Maar ik een soort cadeautjes die in een simmerbroekenkist. Dus een super soaker of een doekbril, een skateboard. Hey, zie je het? Hoe zit dat bij jou? Meest populaire watersport in Zuid-Afrika, kaartjes. In Zuid-Afrika ben een heel soort rieke mensen, maar ik heel nog veel meer arme mensen. En dat zorgt voor een hele grote kloof tussen arm en rijk. En dat zorgt ervoor dat de cadeautjes of heel groot binnen of heel liet. En er zitten een paar lietse cadeautjes tussen. Die is heel dit naar de romshows. Top Trumps, we gaan Pokémon en we gaan voetbalkaartjes. Nou, wanneer jou is het dan een cadeautje hier? Nou, dat kan bijvoorbeeld mijn Jedi wijzen, of mijn Christ, Sinterklaas, dat doen ze net hoor in Zuid-Afrika. Of gewoon Samar, omdat je op een goed diploma hast. Of Beppe die shit die weer eens een keer die neemt wat leuks voor die maand. En dan met die lietse cadeautjes, zoals de Top Trumps, of de Pokémon kaarten, of de voetbalkaartjes. Ja, ik ben perfect. Hallo Bouke. Hey, zie het. Dankjewel. Klein. Zoals dat misschien net verwacht je, maar dit is een prachtig cadeau, want in Albanië binnen hele protte mensen eren. En als je dan naar je klein gaat, dan is het eigenlijk al een fantastisch cadeau. Ik is er alleen nog net mee watch. Ik ben wel benieuwd of er nog watersport in deze dozen zit. Hey, ken je hem dit ik? Een pop-it. Het hier is in Friesland volgens mij ik wel. Hij zien alweer verschillende soorten en maten. Is er lekker mee. Watch je trouw die dingetjes in te drukken. Een monsterklus. Nou, voordat je dit zou hebben, ben je wel een kwartier verder. En als je hem een keer al hast, dan is er vrolijk verder aan de andere kant. Want nou ben ik eigenlijk zelfs op benieuwd wat voor cadeaus ze in Frankrijk jouwen. Hebke, dus dan moet je dat misschien vertellen kennen? Dankjewel Bouke. Dit is dus Sophie, de giraf. En dit is watersport wat alle men en heiten krijgen als een baby krijgen. Een lietse baby, die kunnen spelen. Het maakt het nooit, hoekt heerlijk, zelfs al bieten. En Sophie is zo populair dat elk jaar meer dan 800.000 van Sophies worden verkocht. Dus dat betekent dat het zo populair is dat net alleen nog baby's, maar zelfs pakers en beppers aan mijn giraf spelen. En andere cadeaus die juist in Frankrijk, als bijvoorbeeld een jidje is, dat een diploma helpt, dat is eigenlijk iets hetzelfde als in Friesland. Dan nog Sophie de giraf, dat is echt voor ons. Jennifer, hier komt ie! Wow. Thanks. Hier in Friesland krijgen we vanzelfs cadeautjes tijdens Sinterklaas, maar bij jou is ze echt wat. Het is de Christ, jitjes of gewoon samen voor de leuk. En ik ga nog 2 in de dozen zitten. Namelijk, hey, ik een Squishmallow. Dat vind je hier dus ik leuk. En natuurlijk een Nerf gun. Aan wie en wanneer zo deze cadeautjes nou aan willen? Drop het even in de comments. Vinden we leuk. Oh ja, like en abonneer nog even op ons kanaal.